Hey, welkom. Dankjewel. Leon. Zo. Ik was mijn portemonnee kwijt, maar nu zie ik waar die... Hier is hij. Nou, zo ziet je portemonnee eruit als je ja zegt tegen elke klantenkaart die je aangeboden wordt. Nou, ik ben heel benieuwd. En de jury ook naar je pitch. Oké. Je hebt een minuut en ze zijn helemaal voor jou. Dankjewel. Ja. Het kost 5 keer zoveel om een nieuwe klant aan te trekken dan het kost om een huidige te behouden. De winkelier wil daarom loyaliteit stimuleren en de klant beter begrijpen. Op dit moment zijn er 2 oplossingen voor. Een peperdure op maat gemaakte loyaliteitssysteem, zoals de Gammapas, waarbij je wel loyaliteit stimuleert, maar totaal geen besef hebt van wat er gebeurt buiten de deuren van je eigen winkel. Of je kan meedoen aan een groot collectief programma zoals Airmiles, waarbij je wel toegang hebt tot een heel groot netwerk aan consumenteninformatie, maar geen loyaliteit trekt, omdat de klant bij winkel A kan sparen en vervolgens zijn beloning bij winkel B kan ophalen. Dat werkt niet. Ik wil de beste van 2 werelden combineren naar 1 kaart die de consument overal kan gebruiken. De Jam Pass. Gemakkelijk voor de consument, vriendelijk voor het milieu en winstgevend voor de winkelier. Gescheiden winkelrelaties, een gedeeld netwerk van consumenteninformatie. Dank u wel. Ik ben heel benieuwd naar een reactie van de jury. Kun je eens uitleggen waarom jouw concept het beste van 2 werelden verenigt? Ja, dat kan ik zeker uitleggen. Pietje heeft een drogist. Hij doet mee aan de Jam Pass. Hij ziet dat 70% van zijn klanten aankopen doet in de sportbranche. Voor hem is dat heel belangrijk als drogist om daarop in te spelen dan, als 70% van zijn klanten dat doen. Hij kan bijvoorbeeld hierop inspelen door bijvoorbeeld, maar even kort door de bocht, sportvoedingssupplementen te plaatsen in zijn winkel. Omdat hij zijn klantenprofiel nu beter kent. Dankzij de universele klantenkaart van mij. Als ik je goed beluisterd heb, en corrigeer me als ik het verkeerd begrepen heb, zeg je de klantloyaliteit, dus de trouw, die wordt gecreëerd doordat datgene waar hij de punten spaart, hij ze daar ook weer kan verzilveren. Ja, kijk, er spelen ook andere factoren. Is dat de basis, dan komt de vraag, is dit de basis van het concept? Heb ja, dat juist precies. begrepen? Kijk, je kan een individueel systeem hebben, zoals een Easy Paripas, dat kun je alleen daar gebruiken. Maar dan zie je niet wat je consument doet buiten de deur van je eigen winkel. Nou, dan kun je naar Airmiles stappen als je wilt weten wat je klant doet buiten de deur van je eigen winkel. Maar je kan dan kun je je eigen spaarprogramma niet meer inrichten. En de klant kan jouw punten ergens anders besteden. Ik haal de nadelen daaruit. Ik combineer de voordelen van een individueel systeem, namelijk dat je punten alleen bij mij kan uitgeven als winkelier. Tegelijkertijd hebben ze wel toegang tot een groot netwerk van consumenteninformatie buiten de deur, wat ze bij Airmiles ook hebben. Zometeen heb ik 1 pasje. Ja. Want daar heb ik nog moeite mee. Om die voordelen, zeg maar, om jouw ideeën om te zetten naar alleen maar win-win-win, naar alle begunstigden. En niet in de laatste plaats je eigen bedrijf natuurlijk. Nou kijk, het is inderdaad, de klant kan inderdaad niet meer zomaar overal waar hij wil zijn cadeau uitkiezen, zeg maar. Maar ze krijgen er ook iets voor terug, een ander voordeel. Dat is namelijk dat ze in 1 digitaal overzicht, via een smartphone of achter een computer, meteen alles kunnen inzien. Heb ik vandaag een volle spaarzegel bij de Ethos? Of hey, ik heb nog een coupon bij Actiesport, laat ik daar naartoe gaan. Dat kan je allemaal mobiel inzien. Ook innovatief. Dat is een hele goeie. Ja. Want niemand weet wat op die pasje staat die je hebt. Ja, inderdaad. Dank je, bedankt. En hoe ging de pitch? Het ging goed. Ze stelden geen vragen die ik niet verwachtte, zeg maar. Ik wist overal een antwoord op. Ik heb heel veel gewerkt aan het concept. Dus ik ben tevreden met mijn prestatie. Ja. Ik moet dat zien, dat die grote ketens daarmee gaan doen inderdaad. Want what's in it for them? Die hebben die overzichten van wat de klanten in hun winkels doen. Dus... Ja, en die aanname die hij dus maakt, dat de klant er echt blij van wordt dat hij terugkomt om data te verzilveren, volgens mij is het helemaal juist. Een Airmiles-programma is leuk omdat je bij de aankoop punten krijgt. En als je naar de Gamma of de Praxis kunt gaan en je krijgt bij de Praxis Airmiles punten, dan kies je voor de Praxis in plaats van de Gamma. Dat is een stukje extra differentiator. Het verzilveren is volgens mij voor iedereen overbodige ballast die je wel moet doen. Het is voor de klant geen lol. Maar dat heeft niks met de loyaliteit te maken. Dus je kunt wel heel veel randvoorwaarden bedenken, alleen je hebt die randvoorwaarden nodig om het een succes te maken. En dan ga je net een brug te ver.